Een beetje sneeuw, mijn lieve mensen. Amai. Het is nog het eerste waar je een beetje kunnen op aantrekken. Toch terugkomen in jezelf. Het is heel pittig. Het is pittig, mijn lieve mensen. Ik ga door een helletje momenteel. Ik probeer bewust te blijven van situaties, maar ja, anders zien mijn hart, maar het zijn toch zo risky lessen. Ik zeg, ga me een beetje buiten zetten en dan krijg je die sneeuw en ja, dat helpt wel een beetje. Laten we nog een beetje genieten van de sneeuw. Ja. Voor vele mensen kunnen we toch wel door een serieus donker gat gaan hier nu. Dus hou vol. We voelen het, we wisten het, andere dingen konden gebeuren. Dat is ook gezien op je groeiproces, hoe je er zal mee omgaan, om dan ook wel zo rap mogelijk door die tunnel te gaan en terug het licht te zien. Trust, love, believe, love you.